laten worden? Astronaut. Dat weet ik nog niet. Ik heb geen idee. Profvoetballer of ook astronaut. Vader. Ja, een drummer. Elektromonteur. Dierenarts. Wat je vaak ziet is dat kinderen rond deze leeftijd vaak misschien nog niet eens zeker weten wat ze wel willen worden, maar dat ze wel al weten wat ze niet willen worden. En vooral dingen als techniek en wiskunde en natuurkunde, scheikunde vinden ze vaak moeilijk, vinden ze vaak eng. En als ze op deze leeftijd beslissen dat dat zo is, dan zullen ze daar ook nooit meer in terechtkomen. Dus het is belangrijk om juist op deze leeftijd te laten zien dat het superleuk is en super interessant. We're walking in the air. We're floating in the moonlit sky. The people far below are sleeping as we fly. En al die vlekjes, al die lichte vlekjes, allemaal steden. Allemaal steden die je hier kan zien. Dus heel veel lichtjes op onze planeet. Elke dag komen er 200.000 mensen bij, hè? Elke dag 200.000 mensen extra. Hier zie je de zonnepanelen. En je ziet dat die draaien, die volgen de zon, zodat ze altijd goed stroom krijgen en het goed licht krijgen. Nou, hier die beschuitblikken waar we zitten. Je ziet dat 70% van onze planeet is water en wolken, hè? Het grootste deel is natuurlijk water en wolken. Nou, hier zie je bliksemflitsen. Zie je dat? Allemaal bliksemflitsen. Het steekt elkaar aan en het schiet zo door de wolken heen. Prachtig om te zien. Wat wilde je zelf worden toen je 11 jaar oud was? Nou, ik denk dat ik toen archeoloog wilde worden. Ik kreeg een klein boekje over archeologie van mijn oma. Of journalist. Ik las toen de kinderserie over journalisten. Die gingen ook naar allerlei plekken toe en dat was natuurlijk interessant. En hier komen we bij waar we nu zitten, hè? Zeeuws-Vlaanderen. Je spreekt hier vandaag voor 200 kinderen uit groep 7 om ze te interesseren voor technologische studies. Waarom is dat belangrijk? Nou, het is belangrijk voor zowel de kinderen zelf, want je kan er een prachtige toekomst in vinden. Dat draait alles om, het wordt steeds belangrijker. En voor de maatschappij is het heel belangrijk. Er zijn een hoop industrieën en bedrijven in Nederland die tekort hebben aan technici. Nederland is een high-tech land, hè, dus daar moeten we het van hebben. Daar moet je jonge mensen voor hebben. Hoe ga je naar het toilet in de ruimte? Ook astronauten moeten natuurlijk naar de wc. Maar alles zweeft, hè? Alles zweeft. Dus je moet iets verzinnen dat het er ook allemaal weer in de juiste plek, op de juiste plek komt. Dus we moeten een soort stofzuiger aanzetten. Nou ben je zelf een soort wereldster geworden. Hoe voelt dat? Ja, dat overkomt je een beetje. Hè? Je wordt geen astronaut om bekend te worden. Je doet het omdat je het mooi vindt, omdat je het interessant vindt, omdat je nuttige dingen kan doen. En dan komt het erbij dat je ineens een bekende Nederlander bent. Dat kan lastig zijn, want je kan niet overal vrij meer bewegen. Aan de andere kant, het is allemaal positieve aandacht. Je mocht een vraag stellen aan André Kuipers. Hoe was dat? Het was wel spannend, want je staat ook voor heel veel mensen. En je staat ook naar een hele beroemde astronaut en dat is wel heel speciaal. Je komt niet zomaar een beroemd persoon tegen. En dan hoor je opeens je naam en dan ben je aan de beurt om een vraag te stellen. Als een deel van het ruimteschip kapot gaat, kunnen jullie dan zelf repareren? De ruimte is heel vijandig. Er is geen lucht. Ja, je hebt te maken met trillingen, versnellingen. Je kan er ook niet eventjes heen om makkelijk iets te repareren. Dus als er iets stuk gaat, dan moeten wij dingen gaan repareren. We wouden het heel graag weten, want ja, André Kuipers is beroemd. We willen weten want wat gebeurt er? Ga je dood of blijf je daar eeuwig zweven? Als het ruimtestation echt stuk gaat met een lek bijvoorbeeld, ja, je kan het lek niet dichten. Dan zou je eventueel terug moeten met een Soyuz. Maar soms zijn er dingen stuk, ja, dan heb je pech. En dan kan je dat apparaat niet meer gebruiken. En dan moet er een andere vervanging komen. Dat kan gebeuren. Daarom hebben we nu een 3D-printer aan boord van het ruimtestation. Want ik heb wel eens gehad bij een experiment dat iets afbrak. En we hadden er geen reserveonderdeel van. En dan had ik graag een 3D-printer gehad toen. En die is er nu. Ja, als je iets heel graag wil, dat geldt voor jullie allemaal, hè? Als je iets heel graag wil, probeer alles op alles te zetten om het te bereiken. Als het niet lukt, hè, want niet alles lukt natuurlijk, maar als het niet lukt heb je het in ieder geval geprobeerd. Dan hoef je jezelf nooit te verwijten, ik heb het niet geprobeerd. Dus bijt je vast en zoek iets uit wat je leuk vindt en dan ben je waarschijnlijk ook heel goed. André Kuipers. Dankjewel. Dankjewel.